staan in beeld. Leuk hier. Ja. Hey. Oh, wat is dit? Naar de winkel. Ik heb niks meer staan. Hij is ook wel nog bij de Maar ik heb goesting op mijn tijd om te gaan. Ik zal Ja, zo precies wel. Zo precies wel. We zijn eigenlijk een praat over het volgende hoogte in de... Waar vind je dat ding? Waar ben je dan in Bukken? Hij is voor de Spraak en Frieske campagne. De jongen is daar serieus zwartschip in echt geweest. En dat is dan ook de match werden er ook een film van. En dat stond op YouTube. Dus